Okay, lieve touwheren en touwchecker. Laatste week hadden we spices eingereed zum Feschbruden. Ik weet niet waar we dat alle topleiden hier. Dat is een deel, kruiderie en dat is een beetje arbeid. Maar van jou willen we dat kruiderie gebruiken, of de spices, of de Fesh aandokstig zum Feschbruden. Ik ga hier groot met fijne Fesh. En nu wil ik in wezen waar we dat even worden doen. Ik laat er wat van de zeeën zijn smaken. Er zijn miljoenen soorten waar je kan Feschbruden in Mexico en Paraguay, Bolivia, Texas, Canada, alles wat verschiedenste weer Feschgebroden. Was is dit wat we dat allemaal? En dat smaakt bloß jedes Mal, als wanneer het eerste Mal is, bloß gruwelijk zijn. So nu wil ik in wezen deze Feschje wat we hier hebben, wil ik het verschnijden en dan wil ik het even doen. Dankeschön. Het eerste wat we worden doen, eerlijk, dit zijn wat ze noemen Northern Pike, of Jacks. Dat smaakt zeer schön. Hier, we hebben ook zeer veel pickerel, walleyes, of whatever ze er nog noemen. Maar anyway, dit zijn van die Jacks. En die worden we dan aan zo'n streameltjes een stitch snijden. Van je via een saal er zo staat. Dan worden hier alle een beetje een schieven nemen. En dan wil ik dat even eruit merken en dat vaat en alles ten broden. Oh, kijk, je moet dit zeer fijne bieten. Die zijn zo fijn plump en dat ligt weer nog koud als ze dat versen buiten. Ik laat dit wat van jou. Schijnt ook als geven. Ik hoop je merken ook zo'n stad. Dat is een deel arbeid die spicy hier, maar ik heb van jou 4 liter glas vol eieren. Nu ga ik verlangs en start hem eieren. Doe, kijk maar. Nu hebben we de Fesh smaak 2 gesneden en stremeltjes, is dit. En nu wil ik het wijzen wat we het nächste worden doen. Dankeschön. Oké, daar wil we het vat hier zo nu bij 360 graden opharden. Hier hebben we een beetje melk. Daar hebben we de Fesh. En daar hebben we dan dat aandokstig, dat spijsje wat we veel werkt in Erdien, dat recept je kunt. So nu hebben we dat vat hier heet met 360 graden en daar wil ik in wijzen waar we Feschbruden hier van jou bij Strukland. Wat we nu al kunnen doen is, we kunnen de Fesh hier al alle aan deze melk nemen. Laat het door een beetje deze zuppen. En dan nog hier waar we die nemen. En dan aan de spices aandokken. En dan vandoor gaan je dan aan de pan aan doen. Je laat het hier een beetje stil aan de maat liggen. Krijg je start. Zo wie het er nog zeer schijn. En weet je maar wanneer je met wel brava wel. En hier zo dit met voorzichtig Fesh aandokken. Dus mijn schwer dat aan dit. En dan we nemen een lush. En dan we dit spice hier al als een stort zo nemen. Kijk zo. We gaan hier nog een beetje meer. En we gaan, wat we dan doen is, dan nemen we de Fesh. Dan we hier een lush nemen, stek 3, 4, 5 piet op eenmaal, zoveel ze in de pan nemen gaan. Zo. En dan merken we de touw. Dan doen we de zeer fijn. Zo, kijk maar dat en gaan meer op eenmaal. Zo, kijk maar. Ja, so kijk maar, dan hebben we hier meer op eenmaal uitmerken. Kijk maar, hoe smaakt het zit. Maar dat wordt waarschijnlijk smaken. Dan hebben we allemaal zoveel eruit om eenmaal aan de pan nemen. Dan waar ze staat, hier meer waar ze staat aan de lush nemen. En dan waren die een beetje touwholen en dan hier waren een beetje daar schaderen. Lekker staat. En die tijd wat we dan leren dat het vaarheid is, dan hebben we deze ook eruit. So, kijk maar. Wauw. En ik wil zeggen, dat smaakt het ganz beste, waar je reis aan te eten, wanneer de pan eruit komt. Dat is voets erschap met eten. Eerstelijk. God danken voor dat schöne eten en dan, wanneer je uit de pan eruit komt, dan bloos voets aan de schieven en een paar dentro. Wow.
Nu waar we deze maar broden, maar zijn we dat echt. Nu nu bloß bij het vaart wat 360 Grad Fahrenheit zijn. Dankzij. Oké, nu hebben we dat vaart hier bij 360 Grad. En nu, dat presselt je maar sehr fijn. Sehr schijn zet me dit worden schaffen. En dan doen we die broden wat die zo fijn bruin zijn rondom. Ja. We willen nicht zu viel auf einmal, wir wollen den Geschmack grün haben. Nu wat je wissen, wanneer die Geschmack grün zijn. Dat geht maar een paar Minuten. Ik geloof, die zijn goed, ik wil je het eenmaal wissen. Ik check het maar. Oh, wat kan dat ook smaken. Ik wil het maar van dit wissen, ik check het maar. Ik wil je zeggen, merkt je die arbeid en dat die speetjes erin. Ja, nu ook nog de nächste Satz, waar het alle right is. Nou, wel wie vers eten. Ik wil hier een beetje smaken. Nou ja, ik kan mir bloß einfach nicht länger bearbeiten, ich will das mal ein bisschen smaken. Korrekt dat wat de dokter bestellt hat. En zoals ik immer sage, wir haben dankbar zijn für was Gott uns gesegnet hat. En dit pulver, dat kann je broden zum Hühnerfleischbroden. Das ist was. Ich will Ihnen ein Ding sagen. Huhu! Dat is zo fijn, zo reis van buiten, zo week van binnen. Merk je de arbeid. Je wordt me danken dafür. Fesh hat mir nach zweimal so schön geschmeckt, dass das ist Spezie. Und wenn ihr das noch heute wollen, dann da ihr noch ein bisschen mehr roten Pfeffer machen. Das. Wow! Ja, nu is de tweede Satz score. Oh, niet checkt mal. Mag je dat verlicht bewezen. Ik wil je zeggen, want je wil een schöne Fesh haben, proef dit. Want dat dan niet schön schmeckt, dat kan je dan ook zijn. Aber ik leider wat den schön schmecken. Nu wil je nog eine Satz, dan zijn we fertig. Okay, de laatste Satz, de laatste batch is nu fertig. Oh, check hem. Zo. Nu wil we Fesh eten. Proef dat ook. Ik geloof, je wordt zeer froh zijn. Dankzij en zijn we het nächste Mal. Nou ja, de Fesh hebben we nu alle gebroed. En je reins waar we nu nog een beetje merken, een beetje eetzakker smaakvat. En dan bloos je rood zo met Fesh. Wow. Dat meerlijk werk wordt de ganze Welt erloten en je dat heel kommt schmecken, wordt das nicht mehrlich, aber du weißt, wie gesagt, das Rest, das Rezept, kann je dat zelfs merken. Proef dat. Dat is een Delarbeit, aber ich kann een Del op einmal erhieren en dat spitzt kan je afvrieren, we frieren dat aan en dan, wanneer ons wat fehlt, dan nemen we de ruut zoveel als ons fehlt. Dat kan je verlangen im ijs ophangen, afvrieren. Von dir habe ich keine Gas, keine Freundschaft. Nu kan ik hier eten zoveel als ik wil. So. Dankzij en proef dat ook en loop me weten. Van hoe je zijn en wat je smaakt heeft. Dankzij en mag God je zegenen. Hiervan, Strukland, Manitoba. Wow.